val op. Dus je kunt het wel alleen? Nee, er zaten allemaal klonters in. Is dat mijn schuld? Nee. Dank je wel. Ik dacht echt dat je me een uur zou laten wachten. Jij bent het! Oh. Ja, ik ben het, ja. Wie anders? Je bent toch die jongen van die oom? Ja, ik ben die jongen van die oom, ja. Ik ben hier de afgelopen 20 jaar pas 3 miljoen keer geweest of zo. Maar ik ben die jongen van die oom, ja. Van mij. Oh ja, die doen maar wat ze willen. Daar heb ik totaal geen controle over. Al had ik niet het idee dat jij erover te klaar had. Integendeel, helemaal. Ik lachte zelfs. Nee, maar je zat wel bij die buitenlandse vanavond. Toen had ik jou nog niet gezien. Hoe kon ik nou weten dat het mooiste meisje uit Connemara nog op het feest zou komen? Het mooiste meisje van Connemara. Was het geen fantastisch feest deze avond? Ja, dat was het zeker. Wie was die buitenlandse waar je handen op lagen? Ik heb er nauwelijks aangeraakt. Ze was mooier dan ik. U wilde pap? Ja. Ga maar zitten. Ik zal hem wel voor u maken. Kijk, de pap, alstublieft. Er zit er allemaal plont in. Sorry, ik moet nu echt weg, want ik moet mijn koffer nog pakken, ik moet nog spullen aantrekken en... Zij is het die mijn hand heeft verbrand. Dat kan ik jou wel vertellen. En dan ook nog op vreemde mannen gaan zitten. Ik wed dat het je doet denken aan de broeders. Hou die rotkop dicht. Daar mocht je niet in je eigen kleren rondlopen. Hou de kuttenkop dicht. Alleen maar in oude jurken en dwangbuizen. Hou die rotkop dicht! Wat hebben jullie? De broeders, de broeders, de broeders! Ik heb haar hand niet verbrand. We hadden ruzie gehad en ik heb haar nu alleen gelaten. Ze moest en ze zou friet maken. Ze moet die pan hebben omgestoten. Toen ik thuis kwam lag ze op de grond. En alleen omdat ik in het gekkenhuis heb gezeten, beschuldigt ze me van alles en van nog wat. Wat ik hem hier nou achterlaten, zou die dan terechtkomen bij degene waarvoor die bedoeld is? Ja, natuurlijk. Ik zou hem direct aan de geven. En zonder open te maken? Ja, natuurlijk. Een brief is privé. Als mijn naam er niet op staat, heb ik er niks mee te maken. En ik wil je nog iets zeggen. Ik hoop dat je hem vergeven hebt. Mijn oom in Boston heeft me een baan aangeboden en ik ben van plan daarheen te gaan. Morgen over 14 dagen... ben ik in Connemara om mijn spullen op te halen en ik vraag je. Ga je met me mee? Ach, je moeder kan toch naar hem te huis? Spelen ze bingo? Heeft ze aanspraak genoeg? Dan zullen ze goed voor de zorgen. Ze is toch veel te oud om daar boven op die heuvel te blijven wonen? De keuze is in jou, Maureen. Als ik niks van je hoor, zal ik het begrijpen. Zorg goed voor jezelf. De gedachte aan die ene nacht, ook al gebeurde er niets, zal voor altijd in mijn herinnering blijven. Ga je goed. Liefst, Pato. Liever dood dan in het huis! Niks houdt je tegen. Jij doet niks anders dan de hele tijd snauwen! Oh ja? Heb ik niet laatst een blik lange vingers voor je gekocht? Dat komt vast door die Pato. Omdat je niet uitgenodigd bent op zijn afscheidsfeest vanavond. Wat stond erin? Dat hij die nacht te veel gezopen had en dat het daardoor kwam en dat het niet aan jou lag.
Wat stond er nog meer in? Dat hij me niet in het tehuis zou stoppen. Tehuis, waar heb je het over? Wat stond er nog meer in? Ik weet het niet meer, ik weet het niet. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Wat stond er nog meer in? Wat stond er nog meer in? Ah! Hij vroeg mee naar Amerika. Hij vroeg me mee naar Amerika. Pato vroeg mij mee naar Amerika. Hij vroeg mij mee naar Amerika. Maar goed, wat ik wilde zeggen. Zij en Pato hebben zich vorige week verloofd. Hebben zich wat? Verloofd. Om te gaan trouwen. Ga je broer nog schrijven? Mijn broer nog schrijven? Waarom? Wil je er wat bij schrijven van mij? Connemara Girl neemt afscheid. Connemara Girl neemt afscheid. Wat dat ook mogen betekenen. Connemara Girl neemt afscheid. En dan nu de groeten van Annette en Margot. Voor hun moeder, ver weg, in de bergen van het wondermooie Connemara. Ter gelegenheid van haar 70ste verjaardag vorige maand. We hopen dat je een goede verjaardag hebt gehad. En we hopen dat er nog vele jaren mogen bijkomen.